Ik ben een liefhebber van de natuur en van het water, dus ik zoek een prot om je heen. Ik denk over alles na. Er komen weer ideeën boven wat er rennen is. Ja, ik heb vreselijk hekel aan de term het hoofd leegmaken. Dat wil ook net zijn. Ik vind dat een goed zin is. Maar je komt wel tot verfrissende ideeën. Je bedenkt een plan, je denkt over van alles na. Het is gewoon heerlijk om te doen. Echt ontzettend fijn. In 1980 heb ik voor de eerste keer een Nijmeegse Vierdaagse gedaan. Ja, dat is wel weer een beetje in de kroeg ontstaan. Dat is heel vaak dit, hè. Mooi een maten en ja, we moeten toch eens een keer die Vierdaagse doen. En dat is er gebeurd. Wel uitvallen natuurlijk na 2 dagen, dat is me nog nooit weer gebeurd. Maar ja, toen heb ik een beetje het wandelvirus gekregen. Toen had het daarna toch weer een schofje wat sluimeren. En zo'n 2000 ben ik toch wel echt een hele prot aan het rennen. Ik ken er echt niet zonder. Ja, ik train 2-3 keer in de week. Net altijd hele lange afstanden. Ja, het is vaak 10, 12, 14 kilometer. En in de maaitijd en in de simmer en in de jest, ik wil volle langer. De zoeken maar wel eens om. Dan heeft de 34 te pakken met de hele sneu op paard. Nou ja, en daarna is toch ik alleen nog wandeltochten. Maar ja, die ben er momenteel even net vanwege corona. Dus ik hoop dat we takken hier weer tochten van kennen. Aan de ene kant een beetje een waardeloos hier natuurlijk. Ik heb iemand achterom in grauw en toen weer het gelijk gebeurd. Ik heb in trainen op de bank zitten, ja, want ik ben wel een emotioneel wandelaar. Ik zeg alles verdampen, alles wat ik plan hier, sommige hotels hier kan regelen. En ja, dan denk je dus wat doen verderop in de tijd. Dat is ja, tot het offer is wat ik brengen moet, dan heb ik dat er wel voor oor. Emotioneel wandelaar? Ja, ik ken van Rin, ik ken niet Rin bij de Einstreek komen. Ja? Ja, ik heb in Nijmegen een keer in het rennen op een bank zitten. Ik ben zo blij dat ik weer. Ik ben zo blij dat het zo goed gewoon weer. Ja, ik wil gewoon niet rennen. En ik moet dat moment gewoon even vasthouden. Dat moest ik gewoon eventjes verwerken. Heb je een partner waar je dit met dieren kennen? Nee, ik heb net een partner waar ik het met dierlijk in. Okay. Dus dat is dan, ik wil wel eens een keer spietig. Maar er zijn wel een aantal mensen in mijn kennissenkring, vriendenkring die ik wil kuieren. Maar ik ben toch wel degene die ja, alle week op paard is. En alleen gaat wel enorme voordelen. Je kan je eigen tempo bepalen, je kan je eigen tiernuitziekje, je kan je eigen afstand bepalen. Dat is ideaal om te doen. Maar ja, die jaren erin is natuurlijk wel gezelliger. Hè? Dat, ja, je bent moeilijk wat rond praten, hele serieuze gesprekken, hele domme dingen die je bepraat. Dat was het alleen natuurlijk net. Ik hoop dat er snel weer tochten komen. Dat ben voor mij een beetje de wedstrijd. Ik zie daar op een hele algemene manier zien aan. Voor mij ben het toch de wedstrijd. Dit is geen wedstrijd natuurlijk, want je rent gewoon en je moet van de start naar de finish komen en dat is het hel. En dan krijg je dan vaak een medaille voor. Dat kan me niet iets heel volle schelen, behalve het kruis of het onderscheiding van de Nijmeegse Vierdaagse, die moet ze net aannemen. Maar daar train ik voor, daar ben ik voor het oefenen natuurlijk. Dat is fantastisch om te doen. Vooral rennen, maar een hele hoop mensen die hetzelfde doel hebben, van de start naar de finish rennen. Maar al die mensen die op paard, dat is echt geweldig.